allemaal. Welkom op mijn YouTube-kanaal Vreubelen met Eline. Hallo allemaal, gezellig dat jullie er zijn. Helaas is het op dit moment een rare vervelende tijd in verband met het coronavirus. En toch wil ik graag blijven genieten om mooie creaties te maken en hoop ik jullie daar wat afleiding mee te geven. Daar vind ik altijd rust en ontspanning in. Vandaag ga ik mijn scrapbookalbum van 8x8 eens gebruiken om 6 verschillende scrapbookpagina's te maken van 20,5 bij 20,5 centimeter. Ik heb mijn foto's uitgezocht en uitgeprint en dan ga ik als eerste een eigen tag maken met watercolorpapier. Ik ga witte verf en groene color shine gebruiken van Heidi Swap en knip dan mijn tag uit met mijn schaar. En maak mijn papier droog met mijn heat tool. Daarna maak ik nog extra groene color shine druppels voor dat extra effect aan mijn tag. En dan droog ik het weer met mijn heat tool en ga dan de tekst Luna, let's go for a walk schrijven op mijn tag. Ik doe dat eerst met potlood en daarna met mijn zwarte kalligrafeerstift. Ik heb dit schattige hondenpootje uitgeprint en ga dat doordrukken met potlood om mijn tag daarmee dat extra's te geven voor mijn pagina. Voor onder mijn foto heb ik dit hart met hondenpoot overgetrokken met potlood om het te laten doordrukken op mijn pagina en daarna ingekleurd met mijn groene gelpen. Voor mijn foto heb ik gekozen om mijn hondenpootjespunch te gebruiken om daar 2 borders van te maken. Dan ga ik een hondenbot uittekenen met potlood en met mijn schaar uitknippen, want daar wil ik namelijk mijn journaling in opschrijven met mijn groene gelpen.
Voordat ik dat vastplak, ga ik de achtergrond nog extra pimpen met verf en groene color shine. En als ik dat droog heb gemaakt met mijn heat tool, ga ik mijn date stamp gebruiken van Heidi Swap en nog een paar kleine houten stempeltjes om dat beetje extra's te geven aan mijn pagina. Dan maak ik een gaatje in mijn tag en dan traceer ik dat op mijn pagina met potlood, zodat mijn tag precies op de goede plek zit waar ik hem wil hebben. En om de tag vast te maken, heb ik gekozen voor het lichtgroene lint. Zo is mijn eerste scrappagina geworden. En nu gaan we naar de tweede scrappagina. Ik heb gekozen voor dit groene met witte stippeltjes papier en ga de achtergrond waar mijn foto komt met wit en rode waterverf pimpen en maak het dan droog met mijn heat tool. Om mijn foto nog mooier naar voren te laten komen, heb ik voor deze twee doorzichtige geprinte journaling cards en nog twee journaling cards om meer lagen te geven aan mijn pagina. Zodat alle laagjes goed blijven zitten, als je het op gaat plakken, gebruik ik altijd paperclips, dan weet ik zeker dat het precies op de plek komt waar ik dat wil. Voor boven mijn foto heb ik deze pijl ingekleurd met mijn groene gelpen en rechtsbovenin de tekst Enjoy Every Day ook ingekleurd en getraceerd met mijn gelpennen. Rechtsonderin heb ik voor dit gave journaling card gekozen van Heidi Swap waar je ook color shine op kan gebruiken. Helaas zijn de mijne bijna op, maar heb toch dat extra distressed gegeven aan mijn kaart en de tekst extra getraceerd met mijn roze gelpen. Thank you.
Ik heb weer de datestamp van Harry Swap gebruikt en daaronder met zwarte pen mijn journaling opgeschreven. En om mijn pagina helemaal af te maken, heb ik gekozen voor dit kleine, schattige houten hondenpootjesstempel en dat met zwarte VersaFine ink gestempeld en daarna met zwarte kalligrafeerstift ingekleurd. Zo is mijn tweede scrappagina geworden. Gaan we door naar onze derde scrappagina. Ik heb gekozen voor dit mooie zwart-witte papier van Heidi Swap en ga het pimpen met de Decafoil Transfer Gel en deze mooie bloemetjestencil. En rechts onderin deze hoek gemaakt met mijn spatel. Dan ga ik het drogen met mijn heat tool en zet mijn minkmachine op stand 3 en gebruik de kleur goud. Dan knip ik mijn foto's uit met mijn schaar en ga mijn papier nog meer pimpen en gebruik deze keer mijn Decafoil pen en maak stippen op mijn pagina en haal mijn papier met de regenboogfolie door mijn minkmachine. Dan heb ik de tekst Here and Now van een journalingkaart uitgeknipt met mijn schaar en de tekst Everyday Beautiful ook uitgeknipt
met mijn schaar en met dubbelzijdige tape vastgeplakt. En voor het extra effect voor de foto van Luna, laagjes gemaakt van deze twee journaling cards. Deze twee mooie foamletters gepimpt met mijn dekkelfolie-pen en met regenboogfolie erop gedrukt. En daarna droog gemaakt met mijn heat tool. Wauw, wat is dit een gaaf effect. Linksbovenin heb ik gekozen voor deze plastic vlinder van Harry Swap en dat vastgemaakt met mijn nietmachine. En zo is mijn derde scrappagina geworden. En dan gaan we nu door naar onze vierde scrappagina. Ik heb gekozen voor watercolorpapier en ga felle kleuren gebruiken met mijn waterverf en extra strepen maken met een satéprikker. Heb ik een stuk groen draad door mijn verf gehaald voor het extra effect voor de achtergrond van mijn pagina.
Making Memories Together met zwart VersaFine ink en de tekst Enjoy met blauw VersaFine ink en de tekst Remember met rood VersaFine ink gestempeld. En mijn foto's opgeplakt met dubbelzijdig tape. Daarna heb ik deze mooie journaling sticker van Hardyswap gebruikt en het datestamp ook van Hardyswap gebruikt en met zwarte VersaFine ink opgestempeld. Linksbovenin de stickers Happiness en rechtsbovenin de sticker Love It op mijn pagina geplakt. En zo is mijn vierde scriptpagina geworden. Dan gaan we nu door naar onze vijfde scrappagina. Ik vind deze foto zo ontzettend schattig. Onze lieve Luna heerlijk in dromenland. Ik heb gekozen om een fotolijst te maken van verschillende soorten gekleurde scrappapier en dat opgeplakt met vloeibare lijm. Om alle strips bij elkaar te houden heb ik plakband gebruikt en als alles vast zit eraf gehaald. De strips ingekleurd met mijn neon en gelpennen en voor de hoeken deze blauwe en roze stippeltjes tape. De tekst Favorite
komt van een journaling card en Amazing You ook. En heb dat allebei uitgeknipt met mijn schaar en met dubbelzijdig tape opgeplakt. En Lovely is een sticker van de Storyline collectie van HiSwap. De achtergrond is een vellum papier met mooie bloemen erop. En heb dat met regenboogfolie door mijn minkmachine gehaald en mijn mooie fotolijstje met dubbelzijdig tape opgeplakt. En zo is mijn vijfde scrappagina geworden. En dan gaan we nu naar onze zesde en laatste scrappagina van vandaag. Ik heb gekozen voor dit felgroene papier. En dat met verschillende dies door mijn Sizzix-apparaat gehaald. Twee ronde dies en deze twee mooie rechthoekige die met decoratief randje. Daarna ga ik die blenden met verschillende kleuren inks van het merk Bentota House. Met mijn blending brushes voor dat extra kleurachtergrond voor mijn foto's.
heb ik mijn foto's met één kleinere die door mijn sissersapparaat gehaald. Vellengroene papier is ook de achtergrond van mijn pagina. Ik heb gekozen voor deze mooie grote stencil en ga de tekst Love aanbrengen met Decafoil Metallics Gel, de kleur White Pearl en dan drogen met mijn heat tool. Daarna ga ik met deze grote stippelstencil verschillende plekken op mijn pagina aanbrengen. Met Decafoil Metallics Gel, White Pearl en ga dat ook weer drogen met mijn heat tool. Dan ga ik de datum stempelen met de datestamp van Heidi Swap met zwart First Fine Ink.
En de tekst Here and Now met rood VersaFine ink. En het leuke rondje met zwart VersaFine ink. En de tekst Forever met rood VersaFine ink. En als laatste de tekst Remember met zwart VersaFine ink. En om de pagina helemaal af te maken, heb ik rechtsonderin deze tekststempel gebruikt met zwart VersaFine ink. Dit vellumpapier met de tekst You are loved no matter what is van Heidi Swap en heb ik door mijn minkmachine gehaald met de regenboogfolie van Heidi Swap. Deze hartjesstempel heb ik 3 keer gestempeld met rood VersaFine ink. En dan ga ik mijn foto's opplakken. Is mijn laatste scriptpagina van vandaag geworden. Ik hoop dat ik jullie vandaag een leuke, gezellige afleiding heb kunnen geven.
En wens iedereen heel veel sterkte in deze moeilijke tijd. En blijf genieten van alles wat belangrijk en dierbaar voor je is. En maak foto's van al je herinneringen en print ze uit en geniet van het creëren van je mooie scriptpagina's. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Heel veel liefs van mij. Doei doei!